Ik ben dan Donna Giovanna. En ja, dat is een figuur die heel veel mensen, mannen of vrouwen, maar over het algemeen mannen, wil de liefde mee wil hebben. Alleen maar tot zover en niet meer. Want het is iemand met een hele erge bindingsangst. Ik ben Leporella en ik ben zoals Donna Giovanna is eigenlijk een soort edelvrouw. En zoals dat vroeger betaamde hadden die een soort dienstmaagd. Nou ja, een dienster, een dienstman, maar dat is nu een dienstmaagd. En ik loop dus eigenlijk de hele tijd achter haar om te hobbelen. En ergens vind ik dat haar leven, dat ze een beetje haar leven vergooit door met al die lui maar de hele tijd in zee te gaan. Want ik zie die eenzaamheid wel en ik hou echt heel veel van haar eigenlijk. En je houdt de tel bij? Ik hou de tel bij, ja, dat is vreselijk, want ze heeft er, hier en daar hebben ze er wel al een paar gehad. Wat gedurfd, Mozart pakken en dan meteen ook een rolwisseling? Dat kwam eigenlijk gewoon mijn gedachten binnenlopen. Ja, dat kwam echt mijn gedachten binnenwandelen. En nou ja, dan ga je natuurlijk nadenken over de consequenties. En dan denk je, nou, wie vallen er allemaal op Giovanna? Nou, Anna valt op haar. Elviro valt op haar. Zerlino. Dus nou ja, dan ben je al heel eind. Dan denk je wel, met wie gaat Zerlino dan trouwen? Met Mazetta? Nee, dat is typisch een man, dus dan maar met een man.